Amen. We're looking at reform lines, We kijken naar reformlijnen. and rather than discussing the reform line of the priests, In plaats van de hervormingslijn, de reformlijn van de priesters te which in bekijken, many ways has been done in a vacuum, die we vaak in een vacuüm bekeken hebben in het verleden. we're trying to create a template Proberen we een blauwdruk template te that maken we can get from the great controversy die we uit het grote conflict ontvangen. and trying to understand the reform line of the 144,000. We proberen de reformlijn van de 144.000 te begrijpen. The back end of this reform line De achtergrond van deze is standard reformlijn Adventist teaching. is standaard adventistisch The front part of this reform line, doctrine. Het eerste deel daarvan we have had to develop and create from the reform lines that we understand in our message. hebben we moeten leren vanuit de reformlijnen die we in onze beweging ontwikkeld hebben. That we get from Millerite history. Die we uit de Millerite geschiedenis And halen. even at this prophecy school, we've discussed that issue, particularly the time of the end. We hebben het ook hier over gehad, over de tijd Daniel van het 11 verse einde. 40. Daniel 11 vers 40. How we can have the time of the end as 1798 and Hoe we 1989. de tijd van het einde zowel als 1798 als 1989 kunnen zien. This is the beginning of the preparation. Dus het begin van de voorbereiding. And then we see that after the preparation, the seed is sown at 9/11 and there's a former rain. En dan zie je dat het zaad gezaaid wordt en dan valt er een vroege regen. And then there's a latter rain En dan is er een late regen and then a harvest. en een oogst. People become confused Mensen raken verward because we have preconceived ideas omdat we vooringenomen standpunten en ideeën about hebben. what we think a priest and a Levite and a Nethinim are. Wat wij denken priesters, levieten en netanims zijn. And the question people ask En de vraag die mensen stellen, is, somewhere in this history here, ergens in deze geschiedenis, hier, if there's a binding off als er een tijd van samenbinding is for the priest, voor de priesters, how can there be a binding off hoe kan er dan een tijd van samenbinding zijn for the 144,000 afterwards, voor de 144.000 daarna? when the 144,000 are composed of priests? Als de 144.000 uit priesters They bestaan. don't understand this. Ze snappen dat niet. And I'm saying it's because of preconceived ideas Het is vanwege vooringenomen ideeën about what's actually happening. over wat er eigenlijk gaande As is. you know, in any binding off, We weten dat in iedere tijd van you've samenbinding got good and bad people. heb je goede en slechte mensen. We all understand that. Dat weten wij. Now, if we want to go to the binding off Als wij naar tijd van samenbinding willen and really think about people who are bound off, en we denken na over mensen die samen gebonden worden and you're going to use the spirit of prophecy, en we lezen een geest where's the place profetie, that you would go to that discusses the binding off? waar wil je dan naartoe? Waar ga je dan naartoe om de tijd van samenbinding te bestuderen? I would suggest Ik zou voorstellen, it wouldn't even be in this reform line. niet in deze reformlijn, He'd be much further on down here. maar veel verder. Because in the millennium, Want in het millennium, 1,000 years, 1000 jaar, what do you know? wat weet u? The Satan Het Satan is bound. is gebonden. If Satan's bound Als Satan gebonden is to death, voor de because he's dood, going to die at the end, uiteindelijk sterft hij aan het einde. you know that God's people in heaven must be going through a binding off. Weet dat Gods volk door een tijd van binding moeten gaan. We're like children We zijn net als kinderen scratching the surface of some truth. die de oppervlakte van een waarheid herkennen. Thinking we know everything Ze denken dat ze alles weten, because we've got some gem of truth. omdat we een bepaalde waarheid hebben. I think we need to recognize in a humble fashion that we know nothing.
Ik denk dat we moeten erkennen dat we nog helemaal niets weten. In een nederige So manier. what I'm trying to do Wat ik probeer, is not explain what the binding off looks like, what it is, dat ik niet uitleg wat de tijd van samenbinding precies is. but just to clear up some misconceptions. Maar om gewoon wat misvattingen weg te nemen. And one of them En één van die, is that you cannot investigate in this dispensation. je kan geen onderzoek doen in deze dispensatie. You must investigate before. Je moet vooraf onderzoek doen. And every decision, whether for life or death, has already been made before you get to this point. En elke zaak wordt besloten voor leven en dood bij dit punt. I've already mentioned that this is darkness. Ik heb al genoemd dat dit duisternis betreft. If you turn to your Bibles, Als je naar je Bijbel gaat. now, I'm only going to scratch the surface on this because it's a big study. Ik ga hier niet te diep op in, want het is een grote studie. I'll give you 3 Bible references. Ik geef u 3 Bijbelcitaten. Matthew 27, Matthäus verse 45. vers 27, vers Mark 45. 15, Marcus 15, verse 33. vers 33. Luke 23, Lucas verse 44. 23, vers So if you just read 44. those 3. No, just read the references so they Okay, can. also Matthäus 27, 40 bis 50, Markus 15, No, only that one. okay, sorry. Also Markus 15, Vers 33 und Lukas 23, Vers 44. So I've given you 3 Bible references. They're all the same. Also es sind En drei 3 Bibelstellen, referenties, maar ze zijn And allemaal we'll niet just hetzelfde. read from... We'll read from Luke. We beginnen met Lucas, Lucas 23. Lukas 23, Vers 44. Lucas 23, vers 44. No, excuse me. We'll read from Matthew. Es tut mir leid, Excuses, wir werden doch we beginnen met Matthäus. Matthew 27. Matthäus 27, vers 45. Da heißt es, wer ist nun der treue und kluge Knecht, den En van de sein Herr 6e über uren seine aan werd er Dienerschaft gesetzt hat, duisternis damit over de er gehele ihnen aarde Speise tot het zur 9e rechten uur Zeit toe. gibt. And we'll read verse 46. En 46. En omtrent de 9e uren riep Jezus met een grote stem zeggende: Eli, Eli, lama sabachthani. Dat is mijn God, waarom hebt gij mij verlaten? Oh, ja, I'm not the 24, but it's similar. Matthäus 27, Vers 45 und 46. Aber von der 6. Stunde an kam eine Finsternis über das ganze Land bis zur 9. Stunde. Und die 9. Stunde rief Jesus mit lauter Stimme, Eli, Eli, lama sabachthani. Das heißt, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Matthew 27, Matthäus 27, vers 45 en Matthäus 46. 27, Vers 45 und 46. So if we were to study this more carefully, Als we dit wat nader bestuderen zouden, we had the 6th and the 9th hour. als we het 6e en het 9e uur hebben, It says that there's darkness here. dat er duisternis hier, And if we were to is. read further on, En als we verder doorlezen, we'd read that there was an earthquake here. dat er ook een aardbeving was hier. Now, for a long time, Nou, voor lange tijd we've understood this history hebben we deze geschiedenis begrepen to be the binding off. als zijnde de tijd van samenbinding. And when we do this study, En als we deze studie doen, people have focused upon the history of the priests. Dann fokussieren Menschen sich auf die. dan hebben we ons gefocust op de, All I meer want op us de to see priesters. Alles, was ich möchte, dass wir sehen. is that the darkness here is the darkness here. Het enige wat ik wil zeggen is dat de duisternis hier is de duisternis daar. Daniel 12:1, close of probation, Matthäus 12 vers 1, de sluiting van de is genadetijd. lining up with the 6th hour. Ist gleich mit der Ähm, 6. Stunde. So parallel met that's het the only 6e thing I wanted us to uur. see. Dat is het enige wat Das ik Einzige, was ich u wilde wollte, zien. dass wir sehen. I'm going to go to another Spirit of Prophecy quote. Wir gehen zu einem weiteren Zitat von der. Geest der profetie willen we. I want to go to Patriarchs and Prophets, Wir gehen zu Patriarchen und Propheten.
Page 196, paragraph 3. Seite 196, Paragraph 3. Patriarchen en profeten, pagina 196, paragraaf 3, Engelse editie. 196, paragraaf 3, patriarchen en profeten. Before we go there, Bevor wir dahin Voordat we gehen, daarheen gaan, I want us to, we're still in the great controversy, we zijn nog immer noch im in het großen grote Kampf. conflict. and we read earlier that every case has been decided, Bevor We haben wir hebben gelesen, eerder dass gelezen jeder dat Fall iedere entschieden ist. zaak the numbers have been made up, Die Anzahl ist festgelegt and the vastgelegd is. kingdom is just about to be given to the heirs of salvation. und dat das het koninkrijk, Königreich ist, op het man punt ist staat dabei, gegeven das te worden Königreich tot zu geben zu den tot Erben Gods volk. von, ja. Then we read that darkness covers the earth, Toen hebben we gelezen dat de duisternis de aarde omvat, just as darkness covered the earth here in the line of Christ. zoals de duisternis in de lijn van Christus over de aarde kwam. Da war. Want to drop down a few paragraphs. Ich möchte ein We paar willen naar beneden gaan, een aantal paragrafen. It says, when God's presence was finally withdrawn from the Jewish nation, the priests and the people did not know it. Es heißt, als Gott sich endgültig vom jüdischen Volk zurückzog, wussten es weder die Priester noch das Volk. Then a few more paragraphs still down. Dann weiter im Paragraphen runter. It says, the people of God will then be plunged into those scenes of affliction and distress described by the prophet as the time of Jacob's trouble. Okay, Gods volk zal op een gegeven moment in zo'n grote tijd van benauwdheid komen als vergeleken met Jacob, zoals hij in zijn tijd van benauwdheid was, toen hij worstelde met de engel. okay, it's just this one. Mhm. Das Volk Gottes wird dann in diese Seen eingebracht werden, des Stresses und der Anfechtung, die durch den Propheten beschrieben wurde als die Zeit von Jakobs Trübsal. Next paragraph. Oh, she's going to quote from Jeremiah chapter 30, verse 5 to 7. Und Gaat sie, nu, tut ze von citeert van Jeremia, 30 die Verse 5 bis 7 zitieren, Where it says it's even the time of Jacob's trouble. wo maar es ze heißt, es citeert ist van die Jeremia Zeit von 30 vers Jakobs, 5 tot en met Trübsal. 7. En dan Then het in the volgende beginning of citaat. the next paragraph, Und im nächsten Volgende citaat. Paragraph am Anfang just read the first sentence. We lezen heißt de es im eerste ersten Satz, zin. Jakobs nach der Angst, Jakobs als tijd den van Propheten benauwdheid, aus der Hand wanneer hij Esaus worstelde befreit zu in werden, gebed stellt die voor Erfahrung des Volkes bevrijding Gottes in der van de hand van trübseligen Zeit Esau, dar. So she's going to compare is Jacob's time of in trouble vergelijking met de Nun ervaring vergleicht van sie Gods die volk aan Zeit het einde van de der wereld. Trübsal Jakobs with the history of God's people in the time of trouble. mit der Geschichte oder mit der Erfahrung des Volkes Gottes. De ervaring van Jacob is een parallel met de geschiedenis So van this Gods is volk Jacob's in de tijd van time of benauwdheid. trouble. Zo, we noemen dit de Jacobs tijd van benauwdheid. She quoted from Jeremiah 30 and Genesis 32. Ze citeerde Jeremia 30 vers 5 tot en met 7 en Genesis 32. En dit staat alles in grote strijd, So, pagina 6, just to recap. 16, Engelse editie. 6, We've 1, lined 6. this up with the darkness, Dit komt overeen met de duisternis and there's an earthquake, en er is een aardbeving. and we know that there's an earthquake here as one of the plagues. En er is een aardbeving in een van de plagen. We weten know wij that the ook. sun is here going to be dark. De zon wordt duister. So we're already lining up this history with the crucifixion of Christ. We hebben dit al parallel gelegd met de kruisiging van Christus. Kreuzigung Jesus parallel stellen. And we can make further applications on that, but we're not going to. En we hebben al wat meer toepassingen gemaakt, maar daar gaan we nu niet Then she verder op says in. this is Jacob's time of trouble. En deze zegt, het is Jacobs tijd van benauwdheid. So now we're going to go to patriarchs and prophets, Nu gaan we naar patriarchen en profeten, Propheten gehen. page 196. pagina 196, paragraaf 3. 96. You remember in Brother Tabo's presentation, U weet in een van de presentaties van broeder Tabo, he asked you what the symbol of silence meant. hij heeft u gevraagd wat het symbool stilte betekent. Bedeutet. And I think it was discussed En ik- that it means a change of dispensation. Und ich denke,
En volgens mij is het besproken dat het een verandering van dispensatie betekent. So we're going to see silence in this history, in this Dus we dispensation. zien hier een stilte in deze geschiedenis. So one of the things that the binding off is teaching us is a change of dispensation. Een van de dingen die ons geleerd wordt is een tijd van samenbinding. In de tijd van samenbinding is er een tijd You have it? een verandering van dispensatie is vanwege de Okay, stilte. if you read the first sentence. De eerste zin van Patriarchen en Profeten. Het was een verlaten So berg. it talks about Jacob being by himself. Het gaat hier over Jacob, dat hij in een verlaten bergregio is, waar wilde beesten leven en In this lonely place. rovers en moordenaars wonen. Next sentence. Hij was in een verlaten plaats. Jacob boog So he's by zichzelf. himself, unprotected. Hij was niet beschermd en hij boog zichzelf And ter he's aarde. bowing down in deep distress upon the earth. En hij was in grote onrust en hij boog zichzelf ter neer. Because he's pleading with God Want hij was smekende tot God. to make sure that his life is in order with God's life, Dat with God's will. dat zijn leven in recht was in de ogen van Next God. sentence. Volgende zin. Het was middernacht. Oh, sorry, yes, yeah, 3 words. So it tells us Het vertelt that ons this dat dit is midnight het middernacht was. in the literal story. In het First, we letterlijk go verhaal. from the natural, the literal, to the spiritual, the symbolic. Zo zien we hier in het letterlijke verhaal dat het gaat om middernacht. En we beginnen eerst Next letterlijk sentence. bij dit verhaal. Volgende zin. All. Alles wat hem dierbaar was in het leven had hij op afstand gebracht. So every earthly support has now been cut off. Dus alle aardse ondersteuning die hij had was afgesneden. And he's by himself. Hij staat nu er alleen voor. And then if we were to read the next few sentences, En als wij de volgende regels zouden he's lezen, pleading with God dan smeekt hij en pleit hij voor God to make sure that he's right with him. om ervoor te zorgen dat hij recht staat voor God. Then he meets an adversary, Dan which ends up being God, ontmoet hij iemand, wat uiteindelijk God blijkt te zijn. and they're locked in a fight. En ze komen in een gevecht. Then she says, Dan zegt ze, says they don't speak a word between them. dat ze zegt dat er geen woord gesproken And met in elkaar wordt. another Spirit of Prophecy quote, Maar een andere citaat van which is Sister the White, same one as this one, but it's slightly different, het is dezelfde, maar een klein beetje anders. she says, neither utters a word. Dan zegt ze, er wordt geen woord gesproken. So neither of them are speaking. Beiden spreken geen woord. So there's silence. Dus er was stilte. So you're marking a change of dispensation in this history. Dus er was een verandering van dispensatie in deze geschiedenis. And we already discussed this in 1 Corinthians 15, verse 46. En we hebben dit al besproken in 1 Korinthe 15, You're going to go from the natural to the spiritual man. van de natuurlijke naar de geestelijke man. The body, the natural body to the spiritual body. Het Change of lichaam. dispensation. Een letterlijke, natuurlijke lichaam naar een geestelijk, symbolisch lichaam. So what we've done Wat we gedaan hebben, is we've lined up midnight, which I think you're all familiar with, we hebben dit met middernacht vereenzelvigd. with the binding off of the En 144,000. met de tijd van samenbinden voor de 144.000. And this is the way we should have done these studies. En dit is zoals we de studies hadden moeten doen. We should have made sure that we understand clearly We hadden duidelijk moeten maken dat we dit hadden begrepen. that when we come to the line of the priest, we would have got things correct. Dat als we tot de lijn van de priesters komen, alles goed was in ons. Because Verstand. people are making so many wrong connections. Mensen maken zoveel verkeerde verbindingen. I just want to give a little bit more information here.
We willen iets meer informatie hier about the geven investigation, decision and execution. over het onderzoek, het maken van een besluit You en remember uitvoering van het oordeel. Early writings, page 118. Eerste geschriften, pagina The work of the third angel van is twofold. het werk van de derde engel is It's first to tweevoudig. select Het is het selecteren and then to bind. en dan het binden. Now, in this selection process, Dan in het selectieproces, first you have to look, eerst moet je kijken, which is to investigate. wat hetzelfde is als And then onderzoek doen. Dan you have to decide. moet je een besluit nemen. So you investigate and decide here at this process, Dus het onderzoeken en and then you bind, besluiten doe je onder which deze is stap. En to dan execute bind je samen, wat is het, een uitvoeren whatever decision you made here. over het besluit wat je daarvoor genomen hebt. You look Je kijkt at the plants. naar de planten. You decide Je besluit if it's a wheat or a tare, of het een onkruid of een tarwe is. and then you harvest appropriately. En dan oogst je op een goede manier. Twofold work of the third angel. Een tweevoudig werk van de derde engel. So if this is the twofold work of the third angel, Als dit het tweevoudig werk van de derde engel is, and we know that the angels come in two steps, the arrival and the empowerment, en we weten dat ze in twee stappen komen, de engelen, de this is when the aankomst third en angel de begins to do its work, krachtiging. and this is when the angel finishes his work. En hier is het waar de engel zijn werk afrondt. Now you'll remember, U if herinnert you've zich, been in this reform, in this movement for any length of time, als u in deze beweging was al wat voor that een we used langere to tijd teach bent, dan dat wij that the first angel and altijd, the second angel dat we altijd geleerd hebben dat de covered a eerste period of en time, de tweede engel een periode van tijd and we'd call this the close of probation. voorstellen. Van Then 1989 tot de 2014 sluiting van de genadetijd. In 2014, Before 2014, we'd call this the Sunday law, voor 2014 zouden we dit de zondagswet noemen. which was the third angel's message. De derde engelenboodschap was. And we didn't define clearly what that third looked like. En we hebben nooit heel erg duidelijk beschreven hoe die derde engel Then we eruit zag. realized Toen hebben we gerealiseerd that there's priests and Levites, dat er priesters en levieten zijn. which made this the midnight cry, 2014. Dat hebben we vervolgens de middernachtsroep genoemd. And then we realized, En toen realiseerden following we year, in het that there's midnight to daarna contend with. dat er vervolgens ook nog een middernacht was. And that the third step En dat de derde stap was no longer a point, niet langer een punt was, but a period of time. maar een periode van tijd. And we left it like that for a long time. En zo hebben we het voor een lange tijd gehad. So we left it at the third angel for a long time. Dus we hebben het bij de derde engel voor een lange tijd And gehouden. this opened many misconceptions. En dit heeft vele misvattingen geopend. One of them Een van hen, was, what does that three mean? wat betekent deze drie? And so people have assumed Mensen hebben that it meant aangenomen 3A, dat het 3a and it does betekent. not. En dat is niet het geval. But we never highlighted what it meant. Maar we hebben nooit heel erg benadrukt wat het dan wel betekende. As our message has been refined, Als onze boodschap zich we've begun to verfijnt, understand it clearly. gaan we het steeds duidelijker zien. Now, I'm saying the reason we got into this problem Ik zeg, de reden waarom we bij is dit because we probleem approached it backwards. zijn gekomen, is omdat we het achterstevoren Because if hebben we had benaderd. approached it from the line of the 144,000, Want als we het vanaf de 144.000 hadden benaderd, this would have been self-defining. dan had dit zichzelf uitgelegd. Because every Adventist knows Want iedere Adventist weet that the third angel does not arrive here at the close of probation. dat de derde engel niet aankomt hier bij de sluiting van de genade. It arrives before. Die So when we were dealing with the arrival and empowerment, we would have seen that this would have been the empowerment and the arrival comes before. En dan hadden we gezien dat de bekrachtiging daar plaatsvindt en de aankomst ervoor.
Now, people Nou, mensen will say, zeggen, because I say, wat ik zeg, no, let me rephrase that. I say, ik zeg, this movement doesn't make mistakes. deze beweging maakt geen So when fouten. we put a 3 here, Als wij hier een 3 neerzetten, it's perfectly correct. dan klopt dat. absolut korrekt ist. But it's got some information that's not obvious here. Maar het bevat informatie dat niet zo duidelijk is. And things are left open. En er zijn wat dingen opengelaten. But zo gezegd. I believe Ik geloof that God is controlling and directing this work. dat God dit werk leidt. And if we had done it this way, Als we het deze manier hadden gedaan, the controversy and the shaking that we're currently in would never exist. dan had de schudding en de controverse in de beweging niet plaatsgevonden. The Lord De Heer keeps his hand over information houdt zijn hand over informatie and opens it up at his discretion en opent het dan, in his timing. op zijn moment die hij bepaalt. This was not a mistake. Het was geen vergissing. It was just putting a 3 and not defining what that 3 Het was. was een 3, maar niet zozeer definiëren wat die 3 dan precies betekent. So that now, Dus nu, when there's an issue of what that 3 means, wat het betekent, people are now forced to study their Bibles even further. nu wordt iedereen gedwongen zijn Bijbel te onderzoeken om te ontdekken wat die 3 dan precies So when voorstelt. men are coming and calling this 3A, Dus als mensen binnenkomen en zeggen, dit is de aankomst van de derde engel, you know u weet that they have come off the platform. They're no longer on this message. dat ze niet meer in deze beweging zijn en van het platform zijn gestapt. And I think you can all see that very clearly. En ik denk dat u allen dat heel duidelijk kunt zien. Because the second work of the third angel is to bind, not the first work. Het tweede werk van de derde engel is om te binden, niet het eerste werk. And you can't develop a model where you have investigation in this history. Je kunt niet een model creëren waarin een onderzoek plaatsvindt in deze geschiedenis. Zeitperiode hat. So this is not 3A. Dit is niet, It was 3E that was being addressed, het is niet 3a, maar het is 3e of 3b. which leaves you with the question. Wat ons met de vraag, When we developed this in 2015, als we dit in 2014, 15 ontwikkelen, it didn't have an E next to it, it just said the 3, hadden we geen a of een e daarnaast, gewoon een 3. Hadden we slechts een 3. which everybody agreed on. Iedereen was het daarmee eens. As soon as you put an E here now, Maar nu, zodra je daar dan een e it neerzet, causes a separation. zorgt het voor een scheiding. Because if that's an E, Want als dat een e is, you have to find where the A is. dan is het de taak waar, You have to A- find where the arrival of the third angel is in this history. waar de aankomst van de derde engel dan is. And this is where this movement is now separating over. En dit is waar deze beweging nu over scheidt, zo gezegd. And you can see, Je kunt zien, if you just stick to a reform line that everybody understands and agrees on, Hätte man sich einfach nur eine Reformlinie dran dat als je deze reformlijn pakt waar iedereen het over eens is, I'm sure dan ben ik ervan overtuigd, if you start presenting this truth to brethren on the other side of this argument, if you started, als je begint deze waarheid aan andere broeders uit te leggen, die aan de andere kant van de beweging staan, zo gezegd, I'm sure they'd say they disagree with this now. ze zullen op dit moment nu waarschijnlijk zeggen dat ze het er niet mee eens zijn. But if you'd asked the same question a few years ago, everybody would agree with this. Want als je deze vraag een aantal jaar geleden had gesteld aan hen, dan had iedereen het daarmee eens geweest. So you have to ask yourselves, Dus je moet jezelf de vraag stellen, from here to here, van hier tot hier, is this correct? klopt dit? Is this what Ellen White is teaching? Is dit wat Ellen White ons leert? That Revelation 18, Dat Openbaring 18, verses 1 to 5, is fulfilled here at the Sunday law van 1 tot en met 5 vervuld wordt bij de zondagswet. perfectly. Volmaakt. Now, if that's the case, Als dat zo is, let's go back to what we said before. laten we dan teruggaan naar wat we hiervoor gezegd hebben. Millerite history.
De mileriete geschiedenis, our history, onze geschiedenis, the second angel. de tweede engel. I call it the second angel's message. Ik noem het de tweede engelenboodschap. Begins here Begint hier and is going to be perfectly fulfilled here. en wordt dan perfect vervuld hier. What is this waymark? Welke wegmarkering is dit dan? Has to be the Sunday law. Moet de zondagswet zijn. So this is the second angel and this is the second angel. Dit is de tweede engel en dit is de tweede engel. This is the arrival Dit is de aankomst and this is the empowerment. en dit is de bekrachtiging. The empowerment of the second angel's message is at the Sunday law. De bekrachtiging van de tweede engelenboodschap vindt plaats bij de zondagswet. In this structure, In deze structuur. if you want to go to the priests, Als je naar de priester gaat, priesters, you have to turn this into a fractal and you'll have a different waymark. als je dan een fractaal maakt, dan creëer je daarmee ook een andere wegmarkering. Don't become confused. Word niet verward. A priest is not a type of the 144,000. Priester is niet een type van de 144.000. This is not typology. Dit is niet, This is typologie. progression and development. Dit is een progressie van ontwikkeling. So here Dus hier you have the empowerment of the second angel. de bekrachtiging van de tweede engel. And we read that in the great controversy statement earlier on. En dat hebben we reeds gelezen in de citaat van zuster And it's White. also the arrival of the third. Het is ook de aankomst van de derde engel. So you can begin to see Dus je kunt hier zien how this reform line is structured now. hoe onze reformlijn structuur krijgt. 9/11 is what? 11 september is wat? It's the empowerment of the first. Het is de bekrachtiging van de eerste. And we teach En wij leren that this is the arrival of the second. dat het de aankomst van de tweede is. And this is the arrival of the first. En dit is de aankomst van de eerste. I already explained We hebben al why uitgelegd the arrival of the second waarom de uitkomst van de eerste is not in some future history over here. niet ergens in de toekomst ligt. Because it destroys Want het vernietigt the whole model dit gehele model of agriculture. van landbouw. Now, when you see this line, En als u deze lijn ziet, you can see, I'm saying you can see structure and beauty in it. dan kun je er structuur en schoonheid in zien. You've got a line here of the arrivals, Je hebt hier een lijn van de aankomsten and you've got lines here of the empowerment. voor de bekrachtigingen. Lijnen voor de bekrachtigingen. You go from the arrival to the empowerment, the arrival to the empowerment, the arrival to the empowerment. Je gaat van de aankomst naar de bekrachtiging, van de aankomst naar de bekrachtiging, enzovoort. We haven't even begun to see the implications of all of this information. We're just starting to look at these things. We zijn nog niet eens begonnen om naar de gevolgen van deze But concepten te until you kijken. get the structure correct, We zijn er pas net mee begonnen, maar als je de structuur correct begint te zien, it's all obscure dan is het allemaal, lijkt het until alles you do verborgen. this. Until you Het is alles verborgen totdat je dit begint te doen, te onderzoeken. richtig hinbekommt, ist das alles wie verschwommen und dunkel. now. So I presume I hope everybody's got a copy of this booklet because you all need one. Ik hoop dat iedereen een kopie heeft van dit booklet, want iedereen heeft er een nodig. It has all the charts that we have in this movement, Het heeft alle kaarten Most in of zich them. die wij hebben in deze beweging. and it's this chart that I want us to see. En het is deze kaarten die ik wil dat we It zien. compares the Millerite line with our own history, Het vergelijkt onze lijn met de mileriete geschiedenis. and you can see En u kunt zien, everything that I've been teaching is on this line. alles wat ik heb geleerd staat op deze lijn. But what I want us to see Wat ik wil dat u ziet, is the way this line is structured dat de manier waarop deze dingen worden is structuur gegeven, interesting. is interessant. First of all, I want us to see Sunday law Eerst wil ik u zien, de zondagswet, says third angel's message. zegt de derde engelenboodschap. So if you think I'm teaching something different, Als u denkt dat ik iets anders leer,
you can see that I'm not. Dan kunt u zien dat het niet zo is. This chart has been around for a long time. Deze kaart bestaat al voor lange tijd. It's been refined and developed, obviously. Het is uiteraard wel ontwikkeld en gefine-tuned. We've got the third message, Het is de derde the third engelenboodschap. message. Derde engelenboodschap. Now, it doesn't have all the information that I've got here in this chart. Niet alle informatie die ik hier op het bord heb staan, staat niet in deze kaart. But what I want us to see, Maar wat ik u wil laten we zien, mark the loud cry here at the Sunday law. we markeren de luide roep But in bij this de chart- zondagswet. Maar deze kaart, Hopefully you can read it. ik hoop dat u het kunt zien. It says, here's a Sunday law, Hier zegt de zondagswet and here's the loud en cry. hier is de And luide can you roep. see they're separated? Kunt u zien dat ze gescheiden zijn van elkaar. And the reason they're En separated de reden waarom ze gescheiden zijn, is because of the structure of the Millerite history. is vanwege de structuur van de Millerite geschiedenis. Because they've gone from April the 19th to August the 15th. Want ze zijn van 19 april tot en met naar augustus. And they're 15 marking the augustus. midnight cry with the loud cry. En ze maken de middernachtsroep een parallel van de And they're luide marking roep. second angel's message, April the 19th, En ze markeren de tweede engelenboodschap op 19 april. which was what? Wat was The fall of the Protestant churches. de val van de protestantse kerken. Babylon is fallen. Babylon is gevallen. With the Sunday law, Babylon is fallen. Met de zondagswet, Babylon is gevallen. So you can see how this chart is being structured. Zo u kunt zien hoe deze kaart structuur krijgt. So what I want us to see, Wat ik wil dat u ziet, when we do a reform line, wanneer we een reformlijn maken, even though here zelfs you would hier, have the loud cry, de luide which is the midnight cry, roep maken, wat de middernachtelijke roep is. what we really need to understand Wat we moeten leren begrijpen, is that in fact the loud cry doesn't begin here. dat de luide roep niet hier begint. You think about the logic. Als je nadenkt over de logica, This is the Sunday law in the United dit States. is de zondagswet in de Verenigde Staten. Verse 41. Vers 41. Verse 44. Vers 44. Check it, verse 44. Yes, it is. Yeah. Verse 44. Vers 44. Tidings out of the east and the north. Geruchten uit het oosten en het noorden. We know that those tidings We weten dat deze geruchten, Daniel 11, don't happen 3 verses later. niet gebeuren niet 3 versen later. Like you have verse 41, Vers 41 heb je 42, 43, then 44. voor 42, 43 en dan vers 44. Because that verse 44 is this, the loud cry, the tidings. Vers 44 spreekt over de geruchten. Dat is But de we luide know roep. Maar we weten, the verse 44 occurs here at the Sunday law when it begins. dat vers 44 begint hier bij de In fact, zondagswet. it really happens even before that. En sterker nog, het is nog zelfs voor die tijd. But if you think there was a Sunday law here in the United Maar States, als ik denk dat hier een zondagswet in de Verenigde Staten is, and this was a 12-month period, en dit is een 12 maanden periode, are we going to wait 6 months before we start talking to people and crying to them? gaat het dan 6 maanden duren voordat wij beginnen te roepen en te spreken met mensen? You know that's not what we're going to be doing. U weet dat dat niet zo is. As soon as the Sunday law comes to America, we're going to start crying straight away. Zodra de zondagswet in Amerika komt, beginnen wij te roepen, direct. The reason why there's this loud cry here De reden waarom de luide roep hier staat, in this chart, op deze kaart, which is separate from the Sunday law, het gescheiden is van de is zondagswet, because it's lining up with the Millerite history. het is vanwege het feit dat het parallel loopt met de And if you're Millerite not geschiedenis. careful, En als je niet voorzichtig bent, you can come to an incorrect conclusion. dan kom je tot een verkeerde conclusie. What we need to see Wat nodig is te zien, is a progression is een progressie of this loud cry. van deze luide roep. It begins here Het begint hier and it continues. en het gaat door. And Ellen White gave us that information when we read the Great Controversy chapters. En Ellen White gaf ons deze
informatie. as in things go from de grote bad strijd. to worse. Dat gaat van slecht naar nog slechter. So I want to put that in place here. Dat wilde ik hier even bevestigen. So what we've seen Wat we gezien hebben, is that there's an investigation, er is een onderzoek, there's a decision, and then there's an execution or a harvest. er is een, The investigation and decision must happen before. er is een onderzoek en een beslissing die moet voor het uitvoeren So if hebben the plaatsgevonden. investigation and the execution, Als de onderzoek en het uitvoer, all of this dit alles, is the work of whom? is het werk van wie? Who's doing that work? Wie doet dat werk? Good, the third angel. De derde engel. When does the third angel begin to come on the scene? Wanneer komt de derde engel op het toneel? Here. Hier. You can identify it clearly. Je kunt het eenvoudig herkennen. But remember, Maar when onthoud we were goed, dealing with the agricultural model, toen we handelden met het model van de landbouw, what happened here? wat gebeurde er hier? The servants had gone to sleep. De dienstknechten vallen in slaap. Then you had the blade, Dan heb je het kruid. and they're looking now. Ze kijken nu. So they're investigating, Ze doen dus al onderzoek. but they can't see anything. Maar ze zien nog geen Here, verschil. Hier where you've got the immature fruit, heb je het onrijpe they're doing the same thing, vrucht. Ze doen hetzelfde. but now they can see Maar nu kunnen ze the zien. difference. Ze kunnen het verschil zien. This is the servant, Dit is de dienstknecht. and here's the third angel. Hij is een derde engel. Same group, Zelfde groep. the third angel. De derde engel. I'll just put S for servant, and it's the third angel. S voor dienstknecht. Then the last step En hij is de derde engel. En dan de laatste is the stap mature fruit, is het rijpe fruit. and Rijpe now vruchten. they're making a decision. Nu wordt een besluit genomen. Everything's been sorted out. Alles is opgelost. So I want us to see Ik wil dat wij zien that the third angel's message dat de derde engelenboodschap actually began way back here, eigenlijk hier al begon. 9/11, 11 september for the 144,000, voor de 144.000. but it's here at the Sunday law Maar het is hier bij de zondagswet where we mark the arrival of the third, waar we de derde engel markeren als zijnde that it actually does its work. dat hij in werkelijkheid zijn werk gaat doen. So this is the investigation. Hier is het onderzoek. Now, let's go back to the Millerite line, Laten we teruggaan naar 1844. de Millerietenlijn, 1844. Ellen White tells you clearly Sister White zegt u duidelijk that the third angel's message arrives in 1844. dat in 1844 de derde engel Do you aankomt. agree with that? Bent u Yes. het mee eens? Ja, toch? My question is, Mijn vraag is, for whom? voor wie? Who is this third angel for? Voor wie is deze derde engel precies? Because we have the first, Want we hebben de eerste, and we have the second, we hebben de tweede, and then she says the third arrives. en dan hebben we de derde engel die aankomt. But what is this third angel arriving pointing to? Maar waar wijst deze derde engel naar? The Millerites are alive in this history. De Millerieten zijn levend hier in deze geschiedenis. When we have the arrival of the third, Als we de aankomst van de derde engel hebben, you've got Daniel 8:14. heb je Daniel 8 vers 14. You've got the investigative judgment of Daniel 7. Je hebt de onderzoekend oordeel van. There's Daniel many 7. verses that deal with that in that chapter. Er zijn vele versen in dit hoofdstuk die daarover You've got spreken. Malachi chapter 3, Maleachi, hoofdstuk 3, Matthew 25. Matthäus 25. When you combine all of those together, Als je deze allemaal samenvoegt, what is this third angel's arrival dealing with? waar spreekt deze derde engel aankomst The over? investigative judgment, is it not? Onderzoekend oordeel, toch? Of whom? Van wie?
Are the Millerites being investigated here? Worden de Millerieten hier onderzocht? Or Of is it the investigative judgment is het onderzoekend oordeel? of all those people that have died in the faith from Abel? Of is het onderzoekend oordeel van alle doden die in het geloof zijn gestorven sinds Abel? Again, if you go back to the spirit of prophecy, Als je teruggaat naar de geest der profetie, she'll tell you that this investigation that's going on is the judgment of the dead. u zult zien dat zuster White dan spreekt Then over she het says- onderzoek van de doden. So I'm going to put investigative judgment Onderzoek of the dead. oordeel van de doden. It goes on. Het gaat She door. says we don't know when, We weten niet wanneer. but it's going to go to the investigation of the living. Het gaat over het onderzoek And then van de once the levenden. investigation of the living is completed, En als dat onderzoek van de levende is then you're going to have the execution, dan heb je de uitvoering. which is what we're marking here. En dat is wat we hier markeren. So it goes from the dead to the living to the execution. Dus het gaat van de dood naar de levende, naar de And we uitvoering. know Wij that weten this history is our history. dat deze geschiedenis onze And geschiedenis what we is. do Wat wij doen in a somewhat careless fashion, in een soms onzorgvuldige manier, call all of this 3E, we noemen dit de bekrachtiging van de derde engel. empowerment of the third angel. Bekrachtiging van de derde engel. And we mark it as 9/11 En we markeren het als 11 september. because of some spirit of prophecy quotes. Vanwege een aantal citaten van zuster And White. all of that is correct. Alles daarvan is waar. But it takes many, many hours of explanation Maar to unpackage all of that. het kost uren en uren van tijd om dit alles uit te pakken en te ontleden, zo gezegd. So I want us to think about something. Ik wil dat we hier aan het volgende denken. Here we are in the line of the Millerites, Dit is de lijn van de Millerieten. 1798, 1798, April 44, april 1844, October 44. oktober 1844. And there's a shut door here. Er is een gesloten deur hier. This shut door Deze gesloten deur, was for whom? voor wie was deze deur? Dead people or living people? Voor dode mensen of levende mensen? For the living. Voor de You go to levenden. early writings 55 and it tells you. Ga naar eerste geschriften, pagina 55, Engelse editie. Some kept on looking at the holy place and some went to the most holy place. Sommigen bleven op het heiligen gericht en anderen keken naar het heilige der heiligen. This is the close of probation. Dit is de sluiting van de genadetijd. First angel, second engel. angel, Tweede engel, and then we're going to mark third angel. de derde engel. If this is the close of probation Als dit de sluiting van de genadetijd and we is start applying this structure back into Millerite history, en we stoppen deze structuur in de Millerietengeschiedenis, first thing I want to ask you, dan wil ik u ten eerste vragen, when you have these three, wanneer je deze drie, what is it? wat is het dan? The arrival or the empowerment? Aankomst of de bekrachtiging? Now we believe in righteousness by faith, Wij geloven in so just have some rechtvaardigheid faith. door geloof. En je hebt hier wat geloof voor 'Cause nodig, it already tells you here. want het staat hier al opgeschreven. Let me ask a different question. Laat me een andere vraag stellen. Where's the binding off for the Millerites? Waar is de tijd van samenbinding voor de Let me Millerieten? ask you a different question. Andere vraag. Do the Millerites need to be bound off? Hebben de Millerieten een tijd van samenbinding nodig? We could all answer that question. Ik denk dat we allen die vraag kunnen beantwoorden. Yes. Ja. So why have we never spoken about it in our movement? Waarom hebben we er nog nooit over gehad in onze beweging? Why do you not hear presentations about the binding off of the Millerites? Waarom zijn er geen presentaties over de tijd van samenbinding voor de Millerieten? I don't know why, Ik heb geen flauw idee waarom. but we should have done. Maar dat hadden we moeten doen. Sorry? I would say that as well. But people think it's funny when I say it, but it's serious. Gods hand was erover, dus vandaar dat het misschien niet is. It's been a gaping hole in our message. Het is een groot gat. I'm saying they have to have a binding off. Ik
is een gapend gat in onze beweging en we hadden het When erover is the moeten binding hebben. off? Wanneer is de tijd The van structure samenbinding? teaches you what it De is, structuur when it is. laat het al zien wanneer en waar het is. You know that the close of probation here for the priests is at midnight. We weten dat voor de priesters de sluiting van de genadetijd te middernacht Close is. of probation, De sluiting van de genadetijd. 1844, 1844, October, oktober, begins the binding off. begint de tijd van The samenbinding. binding off completed En de tijd van samenbinding in 1863 is afgerond in 1863. because you have 19 years here, Dus je hebt hier 19 jaar. and 19 years En 19 jaar is the binding off of the 2520. is de tijd van samenbinding voor de 25. And it has a midpoint, En het heeft een like punt. every angel has. Het heeft een punt in het midden, zoals elke engel dat 1850. heeft. 1850. So you can mark a binding off in this history. Je kunt hier een tijd van samenbinding. If this is the binding off, Als dit de tijd van it's samenbinding the is, second work het is het tweede of werk the third angel, van de derde engel. not the first work. Niet het eerste werk. So this must be a 3E, Dus het moet wel een 3E zijn. which means Wat you have to betekent, go back into this history je moet terug naar deze and geschiedenis find a gaan 3A. en een 3A vinden. This is 2A. Dit is 2A. This is 1A. And this is 2E. Dit is August 44. 2E. De bekrachtiging. Augustus Now, if you 44. go back to Ezra chapter 7 and chapter 8, Als je teruggaat naar Ezra 7, you know on the first day of the first month, vers 9. Je weet op de eerste dag van de eerste maand. Ezra has the third angel, the third decree in his We hand. weten dat Ezra het derde decreet in zijn handen heeft. And what's he doing with it? Wat doet hij daar dan mee? Nothing. Niets. He's just carrying it. Hij draagt het met zich mee. But it's being taken somewhere. Maar het wordt ergens naartoe gebracht. Where? Waar? Because on the first day of the fifth month, Ezra 7:9, Op de eerste dag van de vijfde maand, zegt Ezra 7 vers 9, it's taken into Jerusalem. wordt het Jeruzalem ingebracht. So you have Jerusalem here. Dus je hebt hier Jeruzalem. The first, second, third step. Eerste, tweede en de derde stap. And this is 2E. Dit is de 2E. bekrachtiging van de The work of tweede the engel. third angel begins Het werk van de derde engel begint. because he can see the difference between the wheat and the tare. Want hij kan het verschil zien tussen het onkruid en het tarwe. And now the third angel has come into Jerusalem. En de derde engel is nu in Jeruzalem aangekomen. So we don't have time to develop this argument, this logic, We hebben nu geen tijd om dit argument of deze logica but I want to say in this. detail te bestuderen. Maar wat ik wil We zeggen is have het not volgende. come to terms Wij zijn nog niet bekend geworden with our relationship to our church. met onze relatie, We have relatie not, met onze we have gemeente. not understood We hebben niet begrepen the relationship between ourselves and our church. de relatie tussen onszelf en de gemeente. We don't even understand what this movement is, Wij weten zelf niet eens wat deze beweging is. many of us. Velen van ons. And when we begin to understand the implications of August 1844, En als wij de implicaties van augustus 44 beginnen te zien and the arrival of the third angel en de aankomst van de derde as engel, it enters Jerusalem, als deze Jeruzalem binnenkomt, it begins to have implications which people are not happy about. en dan heeft dat implicaties voor de mensen waar niet And what you're going to see blij van happening right here, hier, God's people begin to reject the third angel's message and they go back to the enemy. Gods volk begint de derde engel te verwerpen en gaan terug naar de vijand. Right here, Hier, just take parable of Matthew 25. kijk naar de gelijkenis van Matthäus 25, They separate. scheiden ze van elkaar. Go back to the Exeter camp meeting. Ga naar de Exeter Camp Meeting. The people from Watertown separate. De mensen van Watertown scheiden. And when they separate, where do you think they're going back to? En als ze van elkaar scheiden, waar gaan ze dan naartoe? The parable teaches you to go back to the market, back to the world. De gelijkenis leert ons dat ze teruggaan naar de markt, naar de wereld. Watertown tells you they go back home to the Protestant churches.
Watertown laat ons zien dat ze teruggaan naar huis, naar de protestantse kerken. In our reform movement for the priests, In onze hervormingsbeweging voor de priesters. where do you think God's people are going to go back to? Waar denkt u dat Gods volk naartoe gaat? Because Romans 3:9, Want 11:34, Romeinen 3 32, vers 9 en 11 vers 32. at this history, In deze geschiedenis God's people go back to the world. gaat Gods volk terug naar de wereld. In our history, where are you going to go back to? In onze geschiedenis, waar gaat u dan naar terug? In the Millerites, you go back to Protestantism. In de Millerietengeschiedenis. You're going to go back to the mother church, In de Millerietengeschiedenis is het de protestantse back to Laodicea. gemeente. In onze tijd is het And you terug already naar begin to see Laodicea. this work happening in our En je movement. ziet dat werk al plaatsvinden in onze beweging. There are people in our movement Er zijn mensen in onze beweging who are seeking rebaptism die graag opnieuw gedoopt willen worden. or baptism for the first time. Of voor het eerst gedoopt willen worden. And some of these people recognize En sommige van deze mensen herkennen, all the implications of what we're teaching and they seek to be baptized in this movement. ze zien de gevolgen van deze boodschap, maar toch zoeken ze gedoopt te worden in deze beweging. And there are other people En zijn andere mensen who claim to be in this movement die beweren in deze beweging te zijn, who say die zeggen, it's wrong to be baptized in this movement and they refuse to have that happen. het is verkeerd om in deze beweging gedoopt te worden en zij weigeren dat te laten gebeuren. And they're now going back to the conference Laodicean structure to have people baptized. En ze gaan nu terug naar de generale conferentie kerken, zogezegd, om hun leden te laten dopen. Because we're in the history Want we zijn in de where gemeente, this is being fulfilled. waarin dit in vervulling gaat. We're in this history where this is being fulfilled. We zijn in deze geschiedenis waar dit nu And plaatsvindt. those people En deze mensen who reject the third angel's message, die de derde engelenboodschap verwerpen, they go back to the world here, ze gaan terug naar de wereld. and in our line, they go back to the church. In onze lijn gaan ze terug naar de kerk. Do you think here, Denkt u Adventists are going to say, we hate Sabbath, we love Sunday? dat de Adventisten hier zeggen, we haten de Sabbat, we houden van de zondag? They're not going to do that. Dat gaan ze niet doen. It's not going to be that clear cut. Het is niet zo overduidelijk. They'll have very clever arguments Ze zullen hele slimme argumenten en redenen hebben, based upon false premises gebaseerd op valse to aannames, convince millions of Adventists to buy into this foolish deception. om miljoenen Adventisten te misleiden in hun valse leerstellingen. So if this is the reform line of the 144,000, Als dit de reformlijn van de 144.000 is, let's think about the reform line of the priests. laten we dan nadenken over de reformlijn van de priesters. The priests begin their journey De at the priesters, time of the end in 1989. de priesters begonnen hun reis op de tijd van het einde in 1989. They get to 9/11 Ze kwamen bij 11 september, having had a work of preparation done for them. waar een voorbereidend werk al had plaatsgevonden. We're talking about a movement, not an individual. We kijken naar een beweging, niet een individu. The binding off for the priests De tijd van is at samenbinding midnight. voor de priesters is bij middernacht. We know that the third angel's message is no longer a point in time, it's a period. We weten dat de derde engelenboodschap niet een punt in de tijd is, maar een periode. The history of midnight to midnight cry. De geschiedenis van middernacht en de middernachtelijke roep. First thing we want to see, Het eerste wat we the willen close zien, of probation is at midnight. sluiting van de genadedeur is de middernacht. For the priests, Voor de priesters there is no more intercession. is er geen bemiddelingswerk meer. Christ will no longer intercede for a priest past this point. Christus zal niet meer bemiddelen voor een priester na dit punt.
Michael stands up Michael staat op. here, Hier, not here. niet hier. Daniel 12:1 marks the final standing up for Michael. Daniel 12 vers 1 markeert het einde. The perfect fulfillment of his standing up. Het markeert de perfecte vervulling van het But it's opstaan. progressive all the way back here, Maar het begint al helemaal hier terug. which is what we're picking up at this point. En dat is wat we hier Michael stands up for the priests, zien. Dat Michael opstaat voor de and then he priesters. stands up for the Levites, the 11th hour workers. Staat hij op voor de priesters en voor de 11 uurwerkers. So this Dus dit is 3E, is 3E of B. the executive judgment. Uitvoerend oordeel. There is no investigation being done here. Er is geen onderzoek wat hier plaatsvindt. We have 9/11, We hebben 11 september, the former rain. de vroege regen. Then we have this waymark. We hebben deze wegmarkering. This is 3A, We hebben 3A, 2E, 2E, 3A, 1A, 1A. 1E. Arrival of the second. Eerste bekrachtigd, 2A. This is the latter rain. Dit is de late regen. You've seen Brother Tabo's presentations. U heeft de presentaties van broeder Tabo gezien. I think Sister Damina's going to finalize this, if she hasn't already. Zuster Tamina zal dit wellicht nog verfijnen. This is 2014. Dit is 2014. We have many strong arguments to show why this is 2014. We hebben erg veel sterke argumenten om te laten zien waarom dit 2014 is. 2014 2014, was the arrival of the third angel's message, aankomst van de derde engelenboodschap. when a work, Wanneer een werk, which we call the investigative judgment, began, waarin een werk van het onderzoek het oordeel begon. and the cases for the priest began to be decided. En het werk voor de priesters ging worden besloten. Leading us to the executive judgment. Die leidde ons tot het uitvoerend oordeel. Now, this is a very simple overview Dit is een eenvoudig overzicht. because I haven't introduced the 14th day of the first month, Ik heb de 14e dag van de eerste maand bijvoorbeeld nog niet geïntroduceerd. which Brother Tabo called PBM, Waar Tabo de naam voorspelling voor middernacht aangeeft. but you can see here, remember, Maar u kunt hier zien, weet u nog? the loud cry, the midnight cry, De luide roep, de middernachtelijke roep, is this waymark here, is deze wegmarkering which is hier, PBM. wat de voorspelling voor middernacht is. And you remember he shows you the logic Weet u nog dat hij u de logica that laat it's zien? progressive, just like we had here. Dat het progressief is, zoals hier. So even though we might technically call this the midnight cry, Ook al technisch gezien noemen we dit misschien de middernachtsroep. and you'd put 2E here, En 2E plaatsen we dan hier. like you do in Millerite history, Zoals in de Millerietergeschiedenis. what you actually need to see Wat u eigenlijk moet zien, is the beginning of that work. het begin van dat werk. And Ellen White shows you that in the great controversy passages that we discussed earlier. En dat is wat Zuster White ons laat zien in de grote strijd citaten die we eerder behandelden. We know We weten, that prior to 2014, since 9/11, voor 2014 en sinds 11 september, those servants, deze dienstknechten, the third angel, de derde engel, has been working from here, is aan het werk geweest vanaf hier. keeping an eye on those plants, En houden een oogje aan in het cel voor deze but it planten. couldn't see a difference. Maar ze konden geen verschil zien. You couldn't distinguish between the wheat and the tare in this history. Geen verschil zien tussen het tarwe en het onkruid. But once the fruit begins to bear, Maar zodra het de vrucht begint, then de begins vrucht the begint work te of dragen, investigation. dan begint het werk van onderzoek. And this is the controversy En dit is that's now in our movement de controversie die nu gaande is in onze about beweging. how you investigate, how you execute judgment upon a wheat and a tare. Hoe je oordeel uitvoert op het onkruid en op tarwe. And who does that work? En wie doet dat werk?
Now, there are many implications in all of this, consequences. Er zijn vele gevolgen. But when you start bringing these lines of thought into our history, Maar als je deze gedachtenlijn in onze geschiedenis brengt, we call this midnight cry, we noemen dit middernacht, een middernachtsroep, as you already know, here. zoals u weet, hier. But in reality, Maar in werkelijkheid, this is the close of probation, dit is de sluiting van de genadetijd. and this is the second advent. Dit is de tweede komst. This is the second advent, and this is the close of probation. Dit is de tweede komst en dit is de sluiting van de genadetijd. This would then be what? Wat is dit dan? The cry, De roep, loud cry. de luide roep. 2014 would be what? 2014 is The Sunday law. de zondagswet. So you can begin to see Kunt zien how there are so many misconceptions in our movement. dat er vele misvattingen zijn in onze beweging. But when you begin to structure everything Maar als we alles structuur geven, from the reform line of the 144,000, which is what we should have been doing, vanuit de reformlijn van de 144.000, iets the wat we claim nou that this moeten movement doen, makes no mistakes en de claim dat deze beweging geen fouten maakt, has been demonstrated. is duidelijk laten zien, And the people bevestigd. En de mensen who are now standing up die nu opstaan and claiming en beweren that this movement does make mistakes dat deze beweging inderdaad fouten maakt, is now in rebellion and apostasy to God. is nu in rebellie en I'm afval saying that tot charge, God. Deze aanklacht, the accusation, deze beschuldiging, has to be leveled at them, moet bij hun neergelegd worden. because the people who teach you De mensen die u that onderwijzen we have now made a mistake, dat wij een vergissing hebben gemaakt, the key point that they want us to see het belangrijkste dat wij moeten is zien, that the investigation dat het of the wheat and the tares onderzoek van onkruid en happens in tarwe this history of the binding off, hier plaatsvindt. and it does not. En dat is It happens niet in het this geval. history. Het is in deze geschiedenis. And what they do, En wat zij doen, they develop this midpoint, en dit is het, which exists, ontwikkelen but dit they middelpunt. manufacture En zij maken het, ook al bestaat die in werkelijkheid, based upon a false premise zij maken hem gebaseerd op een foute that you aanname. have a lateral rain here, Want je hebt een late regen hier, that you have an investigation here. dat je een At the onderzoek very hebt same gedaan. time, En op hetzelfde moment, not just ignoring our line, but ignoring the line of the 144,000. niet zozeer onze lijn negeren, maar de lijn van de 144.000 negeren. Openly Openlijk rejecting the spirit of prophecy, het verwerpen van de geest der profetie. whilst at the same time claiming to defend it. En het is hetzelfde moment bewerende dat ze het verdedigen. I hope you took the time Ik hoop dat u de tijd genomen hebt just to read those two chapters, om deze twee because hoofdstukken they te would have lezen. proven to you Want zij zouden u that bewijzen this part of the line is true. dat dit deel van de lijn waar is. And once you can demonstrate that this is correct, En zodra je kan laten zien dat dit waar is, and then you apply Matthew 13, dan laat je zien dat Mattheüs 13, you see how this whole line is developed. kan je zien hoe deze lijn zich ontwikkelt. Now you can begin to see Nu kan je beginnen te zien, why there is so much resistance to Matthew 13. nu kan je herkennen waarom er zoveel oppositie is tegen Mattheüs 13. It's one of the key passages Een van de belangrijkste passages that have decoded, unlocked our reform line. die ons onze Just as reformlijn Ezra 7 ontzegeld hebben. Zoals Esra 7 unlocked our reform line in 2014. onze hervormingslijn ontzegeld hebben in 2014. Matthew 13 Mattheüs is now present truth. 13 is nu tegenwoordige waarheid. It's an experience that we're having Het is een ervaring die wij hebben
in the time period in een tijdsperiode where the investigative judgment has already begun, waar het onderzoek, het oordeel al begonnen is. we fight against principalities and powers, not against human We beings. vechten niet tegen mensen, maar tegen machten en krachten. Satan knows the period in which we're living, Satan weet de tijd waarin wij leven. and he does not want God's people to know En hij wil niet dat Gods volk weet that we're in the investigative judgment. dat we in het onderzoekend oordeel zijn. Because if he can distract you and think it's something in the future, Als hij u kan afleiden en denkt dat dat iets in de toekomst you'll be ligt, lulled to go back to sleep, dan word je in slaap gewekt om weer terug te gaan and you'll te be slapen. swept away. En je wordt weggevaagd. But at the same time, Op hetzelfde moment there is a loud cry that's being sounded wordt een luide roep geroepen. that's warning God's people to wake up. Dat Gods volk waarschuwt. It's unbelievable, Het is ongelooflijk but there are people in our movement who are teaching dat er mensen in onze beweging zijn die leren that from 2014 we're supposed to be going back to sleep. dat in 2014 we weer terug in slaap moeten gaan. And they think that's positive. En dan zeggen ze dat dat iets It's like positiefs a is. death warrant. Een soort, If you make 2014 als u 2014 the arrival of the second angel's message, de aankomst van de tweede engel maakt, you push forward the investigative judgment of the third angel, dan breng je ook het onderzoekend oordeel. which means you will not be prepared. Dat betekent dat je dus niet voorbereid bent. When your name is called up. Wanneer jouw naam geroepen Now, when wordt, all these discussions happen, wanneer al deze discussies gebeuren, people say they're not ready. plaatsvinden, dan zeggen mensen dat ze nog niet klaar zijn. They're still in a life of sin. Ze zijn nog in een leven van zonde. Check the material that's being presented today. Onderzoek het materiaal wat vandaag gepresenteerd is. There are hours and hours of material Er zijn vele uren en uren aan materiaal that are brand new, dat nieuw that are is. now dealing with the subject of how to deal with overcoming sin. Die ingaan op hoe zonde te overwinnen. Just at the right time, Nu, precies op het juiste moment. when God wants us to put sin out of our lives. Wanneer God van ons vraagt zonde uit ons leven, Do not be deceived wees niet by the misleid confusing voices in this movement, bij de verwarrende stemmen in deze beweging. because people Want mensen do not seem to have clarity hebben geen helderheid, duidelijk beeld, that there's a difference between the ark and Noah, dat er een verschil is tussen de ark en Noach. between the temple and the builder of the temple. Tussen de tempel en de bouwer van de tempel. Our temple Onze tempel, is almost completely built. onze tempel is bijna volledig gebouwd. The builders, the workers, us, De bouwers, wij, need to get our lives in order. moeten ons leven op orde krijgen. The Lord, not man, is directing this work. De Heer leidt dit werk. And niet he is mensen. now directing messages En hij leidt nu boodschappen to instruct his children om zijn kinderen te instrueren how to practically deal with the sin problem. hoe praktisch om te gaan met het probleem der zonde. And what's so sad En wat zo verdrietig is when he begins to do this work, instead of people rejoicing, en in plaats van dat mensen dan verblijd worden met deze boodschap, people are now resisting this truth, and this truth is causing a shaking. beginnen mensen zelfs deze waarheid tegen te werken en een schudding is het gevolg. It's no surprise. Dat is geen God verrassing. tells us God vertelt ons. everything that can be shaken will be shaken. Alles wat geschud kan worden, zal geschud worden. It's my hope Het is mijn hoop, that through these simple studies that we've done, door deze simpele studies die we hebben gedaan, that if any of you were wavering, dat enige van u die twijfelen, that you were confused, dat als je verward bent, that these presentations have helped to
clarify things for you. Dat deze presentaties iets hebben mogen duidelijk maken voor u. Let's pray. Laten we bidden. Heavenly Father, Hemelse we want to Vader, ask and pray that you would be with us and guide us. ik bid dat u ons leidt en beschermt. Help us to honor and glorify your name. Help ons om uw naam te verhogen. Help us to trust in your voice, Help ons om in uw stem te geloven, not the voice of man. niet in de stem van mensen. As we read from the Desire of Ages, Zoals we hebben gelezen in de as you send your angels, wens der eeuwen. your chosen vessels, Als u uw engelen zendt en uw who gekozen speak vaten, your words, die uw woorden spreken, may each of us laat in ieder van ons hear that voice die stem mogen horen. and not the voice of self-appointed men, En niet de stem van zelf aangewezen mensen. so that we might remain on the platform of truth Dat we op het platform van waarheid mogen blijven staan. and not be swept away. En niet weggevaagd worden. This is our prayer in Jesus' name. Dat is ons gebed in Amen. Jezus' naam.